Vandaag is ons samen met moeder Afrika and haar dochter. So today we just gonna ask me some questions and see if my mommy knows me. Nee mama? Ik woon op je meeken. Mami dan niet vragen van mij niet. Ik kan nooit mee. Zomaar vragen. Net zo vragen. Oké, so hoe oud was ik toen ik jong meisje was? Of geraden, hoeveel was ik? Was het nou gratis? Mama? Was je 12? Oh, dat is mijn oor. Kop is niet meer lekker. Ik was graad 9. Ons heeft nog nooit daarvan gepraat. Ja, maar je weet mos. Die Alzheimer. Het sneed het af in de naam van Jezus. Oké. So die volgende vraag nu, mama, is baie belangrijk. Wat is mijn gunsteling kleur? Koningsblauw. Mami? Nee, Jannie. Mami, hij was Nee, nog ja. matriek. Ja, maar hoe change Jan aan ook gunsteling kleren? Als mami Mens- zijn eerst toe. Mijn mangels is lekker, nee. Nee, maar ik wil nou weet. Als mami zijn eerst toe. Ja. Damn. Die sinaasappels. Ik kan maar niks rekenen. Zoals mij maar. Eia. Ik heb die eieren in mijn mond. Ik bedoel mij nou net omdat ik in mijn mond kon gemaakt heb. Maar kijk je naar eia. Is het? Oké. Wat is mijn grootste vrees? Dat ik je dag dood gaan. Oké, you got that one right. Gaan. You got that one right. Nou, die laatste vraag is: hoeveel keer was ik al zwanger? Ja. Wat mensen gezegd het of reag. Van Rega ook. Nee man, die was me nog voor nooit zo. En wat mensen al gezegd hebben. Jo. Zij was. Ik zie. Een paar jaar. Ik kan het me nou. Ik kan me die ogen weer. Maar Ik kan me nou 8 jaar. geweest. Jo. Mijn oudste kind. Jo. Mijn oudste kind, ja. Jo. Maar misschien niet eens disappoint mij hoor. Mijn sinus is erg. Maar nou, ik het. Nee, ik heb toch nodig nou je gaan eten. Om mami te They ask brengen. you how you are, you just have to say that you're fine. You're not really fine, but you just can't. Ik zei maar zo berg je naar ja. Nee, vrek. Die jongens skakpraten ziekte was baie mensen al dood. Baie. Ik ook. Ik zei mos. As twak. Hij nee. Jala deze luister allemaal mos TikTok. Zo gaan maar mooi praten. As twak. Die jongens moeilijk om mooi te praten. As twak praat, een ziekte was allemaal oorlede. Nice. Dat is maar zo. Het is zo. Ja, maar kom, ik vraag voor jou een vraag. Oké. Waarvoor las ik nou? Om te eten. Mijn is recht. Ik is vrij honger. Kwaai mensen. Ons gesels weer. Jo. Jo, ik heb jullie lang klas gezien. Jullie moeten... Jee, gatskopdag eten. Jee. Laatste keer toen Niet mami jullie nog gezien heeft, dus mami zijn neus. Recht, Toen ja. werk ik nog. Toen werk ik nog. Hoe ja, maar. Mami Ja, zei, dat was nog steeds zo voor. Maar kijk, luister. Die dames haren. Het groeien. Zo, alsjeblieft niet denken. Hey. Kijk, en ik ken mensen, want ik is net zo. Ja, kan duivel zijn haren niet groeien, nee. Kijk, hij is nog steeds zo zijn tijd. Ja, kijk, die.
Nee, die hare. Nee, ek hou van my kort hare. Dit laat my bietjie jonk lyk. Baie la. Baie.